veel haar erbij gekregen. En het wordt elke dag nog steeds meer. Nou, als je dan kijkt naar een foto van voor. Ja, dat is ongelooflijk. Dat is zo'n groot verschil. Hi, goedemiddag. Hallo, welkom. Ja, dank. Hallo jongen. Hoe is het? Goed met jou? Het wordt alleen maar beter. Kom verder. Ja, super man. Echt. Kijk eens. Dag Sander, welkom. Jongens. Hallo. Leuk man. Ja, 4 jaar later zitten we hier. Ja. Ja, het duurde wel even. Jongen, jongen. Toen kon het niet, hè? Je moest reizen. Ja. Reizen. Reizen en, ja. En televisie maken. Precies, ja. En toen ging het niet. En nu lockdown. Dus nu doen we het. Ja, precies. Dan gaan we knallen. Oké, we hebben net onze formulier doorgenomen. Je bent verder gezond. Je bent geschikt voor de harttransplantatie. Wat voor ons belangrijk ook is, we hebben een bloedonderzoeklijst. Ja. Want wij willen graag weten of alle mineralen en vitamine goed zitten in je bloed. Zo niet kan het invloed hebben op het eindresultaat. Dus dat willen we niet. Dat kun je wel na de harttransplantatie kan controleren. Ja. En buiten dat, ik heb net jouw haar onderzocht en je hebt best wel haarverdunning. Maar dit is eigenlijk male pattern alopecia, noemen we dat. Erfelijk haaruitval. Ja. Dus inhammen zijn dipper geworden, kruin is wat kalend en haren zijn verdund. Ja, komt ook in de familie voor. Ja, dus mijn vader heeft het, mijn broer heeft het. Precies, ja. Meestal heb je van moederkant of vaderkant. En dat is heel duidelijk dat het een male pattern alopecia is. Erfelijk haaruitval ook in het Nederlands. Wij gaan proberen zoveel mogelijk in één sessie te plaatsen. Mm-hmm. Wij gaan vanuit 4000 grafs. Bij die nieuwe technologie, nieuwe techniek zitten we heel veel multigrafs. We proberen minimaal 70% van totaal aantal. Yeah. Dat betekent dat het ongeveer 10.000 haren zullen zijn. Dit is ongeveer 2 tot 3 operaties in één. We proberen in één keer eigenlijk dit probleem op te lossen. Mooi man. Dus, klinkt goed. Ja, we hebben daar zin in. Ja. En wij gaan ons best doen. Ja. Ik ga zo meteen jouw haarlijn tekenen en even kijken wat mogelijk is. Dat kunnen we ook bespreken. Super. Ja? Nou, okay. Ik heb er heel veel vertrouwen in. Ik vind het spannend, maar wel leuk. Leuk hè? Ja, super. Echt. Dat willen we graag horen. Sander, hoe is het? Gaat goed. Een beetje zenuwachtig natuurlijk, maar dat hoort erbij. Ik vind het echt wel heel leuk ook. Ik kijk er heel erg naar uit, naar de operatie. En ik heb echt voor deze kliniek gekozen, omdat ik weet dat het een ontzettend goede kliniek is met heel veel ervaring. En waar ook een paar vrienden van mij zijn geholpen. En ja, als ik zie wat voor haarbossen nu hebben, dan denk ik nou, die wil ik ook wel. Wat hier belangrijk is, dat de aansluitpunt dat op de juiste plek aansluit, ja. Is heel belangrijk. En jouw voorhoofdspieren, als je wenkbrauwen omhoog doet, dat bepaalt eigenlijk waar je haarlijn mag komen. Ja. Nou, we zijn nu een kleine 9 uur verder. Er zijn meer dan 4000 krafts geplaatst, dus dat is ongeveer 12.000 haren. En ik dacht dat het heel erg pijn zou doen, maar ik voel me eigenlijk ontzettend goed. Ik heb die prikjes gekregen, de verdovingsprikjes. Ik heb helemaal geen pijn gehad. Sterker nog, ik ben in slaap gevallen. En ik heb begrepen dat dat niet vaak gebeurt, dat iemand ook echt in slaap valt. En dat zegt eigenlijk ook alles hoe ik me voel. Ik voel me van A tot Z ontzettend fijn in deze kliniek. Echt. De mensen zijn lief, de mensen zijn warm. Ik heb een heerlijke maaltijd gekregen tussendoor nog. Echt, het is van A tot Z top geregeld. Dus ik zie het resultaat natuurlijk later pas, maar ik heb er nu al een heel goed gevoel over. Nou jongens, 6 maanden verder. Het is een behoorlijke haarbos geworden inmiddels. Sterker nog, ik heb het laten bijknippen, want het was een beetje polletje piekhaar. Het ging alle kanten op staan. Dus dat is een compliment voor iedereen hier van Hair World Istanbul. En ja, eigenlijk heb ik het allemaal als heel prettig ervaren. Iedereen staat altijd klaar. Als ik bel, dan krijg ik meteen antwoord. En hartstikke goed eigenlijk. Het is echt helemaal super. Ik ben blij. Obonemi fino, zeggen we in Afrika. Ja, lieve mensen. Ik ben ontzettend trots en blij, want ik word op straat dus heel veel aangesproken van je bent 10 jaar jonger geworden. Er is iets met je. En dan zeg ik ja, winky winky. Maar ik heb mijn haar laten doen. En dan laat ik dus heel trots mijn koep zien. En ik vind het ook echt ongelooflijk. Mijn moeder die zegt ook, het is amazing. It's amazing. Weet je, zoveel haar erbij gekregen. En het wordt elke dag nog steeds meer. Nou, als je dan kijkt naar een foto van voor. Dat is ongelooflijk. Dat is zo'n groot verschil. Dat is toch niet meer normaal? Wow. Dat is echt niet meer normaal. Het ziet er heftig uit. Ja, maar
als ik nu kijk, dan schrik ik ook wel een beetje. Ik denk van ja, ik was toch wel serieus kaal. Weet je wel, als je dan nog een beetje speelde met dat haar, dan leek het nog een beetje wat. Maar als het dan ging regenen, ja, dan was ik gewoon een verzopen katje die gewoon kaal was. En als ik dan zie wat het nu is geworden, ja, dat vind ik echt helemaal fantastisch. En ik ben ook echt heel trots op jou, Yilmaz. Want jij hebt uiteindelijk gezegd, wat doe het maar, dit gaat helemaal goed komen en dit wordt een goede koep. Nou ja, en kijk maar. Dus het loopt dadelijk weer tegen december. En ik ga tegen iedereen zeggen, op het klokslag 12 uur op oudjaarsavond, gelukkig nieuw haar. Want zo is het. Mensen die nieuwsgierig zijn, willen ook van dichtbij zien natuurlijk. Ja, tuurlijk. En die haarstructuur, ja, ziet er heel natuurlijk uit. Zo'n mooie krulletjes, slag erin, cadeautje van ons. Juist, er zit inderdaad een krul in. Ja, het ziet er echt goed uit. Het is nu 10 maanden verder. Over 2 maanden hebben we bijna eindresultaat. Maar structurele verbetering kan nog 18 maanden doorgaan. Heel veel plezier met je nieuwe haren. Gelukkig nieuw haar. Gelukkig nieuw haar.